Nee, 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 nee. Dat vind ik vet! Hey Willem, Hey Jennifer. waar denkst du dat van u twaan het meeste lef heeft? Makkelijk. Ik natuurlijk. Anyway, what give you it one? Nou, in deze traaie bakje zitten opdrachten en we gaan zien wie als eerste nee zei in een van deze opdrachten. Nou Jennifer, hier is het eerst. Lid een taart in die gezicht smieten. Ja! Wij staan dan gooien. Ja! Klaar voor? Ik hoop het. Moest onder machine. 3, 2, 1. Het zit in mijn neus. Nou, Helemaal goed. zeker dat ik maar één hier pakken. Eet een boert warm, eten mooi één vinger. Lekker eten. Oh. Ja, dat kan er wel. Yes! Look, die kleert achterstevoren aan en toch achterstevoren boodschap in de schoenen. Het kan net erger, het kan net erger. Nou, succes! Ik vind dat ik nog wel wat lekkers voor mezelf meeneem. Want dat heb ik wel verzinnen. Maar dan moet ik ook helemaal naar de snoepverdeling. Ik heb dus helemaal net meegekregen wat andere mensen ervan voelen. Want ik ben heel gefocust op mijn knoflook. Op een gegeven moment, ik heb zoere matten gekocht. Die heb ik achteruit uit het skap bij hellen. En toen zegt die man naast me echt zo van, wat dat zijn nou? Nou, ik vind het natuurlijk super gênant. Maak jezelf een knoflooksaus. Broek het als parfum of aftershave. En liet die om jou een geniertje van die lekkere geur. Ik wil je net bijwezen. Nou, let's go. De knoflook. Nou, ik zit nu bij Willem in de auto. En hij is direct op het station geweest, maar ik roep die echt hoor, hè? Ja? Ja. Hij stond heel erg. Alleen nog blijkbaar in de buitenlucht net. Nou. Dit wordt niks. Neem plak in een auto naast een racecoureur en vertrouw op zijn autoritskills. Dat vind ik vet. Yes! Mag ik deze ik? Ik wil Nee, deze nee, ik. nee, nee. Ik wil Afbeelden. deze ik. Afbeelden, Jennifer. Deze is voor mij. Willem, wij gaan even lekker vlammen over het circuit van Assen. En ik ga je meenemen in deze prachtige BMW. Heel veel vermogen, dus ik hoop dat je er klaar voor bent. Zie je goed, Worst? Ik ga geen kant op. Dat is mooi. Dan zit je er in je auto en hij jouwt in één keer gas. En dan krijg je toch het gevoel van, daar gaan we. Nou, en dan komt hij bij die bocht noord en de chauffeur heeft pion op het dik lezen. En dan zeg ik, nou, rustig on wist, maar hij knalt er tussen een trok. En op een gegeven moment door die bocht van daar, 120 door de bocht. En in één keer op een rem. En stuiten we oer alle vierkanten binnen. Hoppa. Nou. Ja, dit weer echt vet. Dit weer echt heel vet. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee.
Oh, het valt zo mooi. Oké, ik heb nog heel vaak nee zijn en de keer het wel, want De ik wil het mazzel. verliezen. Ik wil dit De mazzel. verliezen. Oh, ik word helemaal raar al. Ik ga dus als een vogelspin proberen om mijn jerm erin te lippen. Hij komt eraan. Oh. Dit is een nieuwe spin. Nu gaan we eerst even 1 pootje doen. Ik moet het echt even vielen. Ik viel het echt net. Oké, wat ik viel is hele lietse tikjes. Gewoon, ik viel die spin haast net. Maar het stom is dat ik van binnen viel heel goed weet dat hij er is. En als hij dan beweegt, dan viel ik weer even zo'n vlaagje van spanning. Maar nu zit hij helemaal stil en dat is dus oké. Ik viel dat het helemaal oké is dat hij stil zit. En de viel stik eigenlijk haast net als eerst, maar ik draai mijn hand ook net te bewegen. Zeg maar, hey Willem, ik heb het wel dieren hè? En ik roep echt heel vaak nee. Maar ik leer me net kennen, dus ik denk dat het tijd is voor revanche. Dat denk ik.